het is dus een boomhut. Ja. Ja. En nu is zeker de enige manier om daar te komen, is hier naar boven. Ja, ook daarachter kunnen we naar boven. Ja, maar dat ziet er nog lastiger uit dan... Dat klopt. Ja. Dan kunnen wij gewoon. Oké, Jordi, Tess en Sam, als jullie nou even voor ons uitgaan, dan zullen we eens kijken of we de boomhut kunnen ontdekken. Gaat dat lukken, Rudy? Ja? Wie is Rudy? Oh, wacht, Van hier. mama mag ik er ook denk ik niet op. Wat zeg je? Van mama mag ik er ook denk ik niet op. Nee, maar dan gaan we dadelijk vragen. Goed? Oké. We rijden dadelijk even langs mama. Jouw mama heet Wendy. Herker. Wie heet er nou Herker? Dat weet ik ook wel. Ik ken wel Scheurker, ken ik wel, maar Herker, nou, loop maar vast. Daar komen we wel uit. Hoe moeten we nou? Zo en over dat kleine... Of je kan zo. Eigenlijk hadden we ook gewoon zo kunnen lopen. Ja. Jullie zijn met een stel mooi, hè? Oké. Ja, loop maar. Ja, dadelijk is hij er eerder dan ik. Nee, Want daar is het niet. dat zijn de wc's. Daar pissen ze. Wie pist daar? Die jongens. Die heeft altijd... Dat pissen de jongens. Hey, volgens mij zijn jullie ons een beetje voor de gek aan het houden. Nee, dat pissen ze echt. Dat pissen de jongens als ze heel nodig moeten en niet naar huis kunnen, dan gaan ze daar... En de meisjes moeten naar huis zeker. Ja. Zie je wel, meisjes zijn veel netter dan jongens. Jullie moeten eigenlijk ook gewoon naar huis gaan. Jij pist Als toch jullie ook moeten soms in de niet straat? plassen. Plassen ook goed. Plassen. Laten we het wel netjes houden. Nou kom, Als het welke lukt. kant moeten we op? Die kant op. Ja. Oh, lekker is dat. Oh ja, dat we gaan de schat op. Oké. Wat is dat? Autobalarum. Onze eigen auto ook nog nodig. Nou, wordt ingebroken. Oh, daar is het! Waar? Of niet? Waar? Wat? Is daar de hut? Nee, dat is het en dit is het, zeg maar. En daarachter nog. Oh, ik dacht echt van, er is iets getimmerd of... Ja, er dat zit is een dak getimmerd. op. Waar is dat net? Daar is het Oh, ja, net. daar. Oh, dat is een vangnet. Ja. Zodat je er niet uit kan vallen. Ja. Oké. Of ja, dat is eigenlijk gewoon een schommelstoeltje. Nee, dat lijkt me toch een schommel. Maar Of jij meer op de wieg. Jordi, Ja. jij zei net, vanwege corona hebben we een hut gebouwd. Ja. Ja, maar je hebt helemaal niks gebouwd. Dat was er al. Nee. En wie heeft dat erin gehangen dan? We hebben eergisteren of wanneer was dat, hebben we onze pappers meegenomen en toen hebben we weer de takken op de stapels gelegd en zo, zodat we ons daarachter kunnen verstoppen en zo. Dat moeten we nog afmaken. Ja. Oké. Mag. Nee, goed dat je het zegt, Tess. Het is nog niet helemaal af. Ja. Tash. Wat zei je nou? Tash. Thuis? Het is tash. Thuis. Tash. Ja, wat zei ik dan? Tash. Ja. Zei je Thuis? Ja. Dat is Limburgs voor tas. En wat is Limburgs voor Jordi? Weet ik niet, wat is dat? Ik weet wel wat Spaans voor Luna is. Ja, maan. Mijn naam betekent maan. Nee, Luna is Spaans. Ja. Maar je zegt wat Spaans voor Luna is. Ja, Wat? Nee, dan moet je eigenlijk zeggen wat is Nederlands voor Luna. Oh ja. Dan is het maan. Ja, dat klopt, maan. Net zoals die bekende... Maan, de zangeres. Juist. Oké, ik Gaan we dat redden om weer... Ja. Ja, Of ik wil rennen. is er een foefje? Zo. Dat is een makkelijkere manier. Had je die gezien? Ja, die had ik gezien. Dat is Oh. een makkelijkere manier. Dat Of je doet dit. Maar Kijk, zo doen meisjes dat dat. vind ik het makkelijkste. En Jordi ook. Oké. Op niet uit. Zo. Ja, dat durft hij vast niet. Jawel. Wat ik kan. Net een klein kind. Applausje! Ja, applausje. Applausje voor jullie. Ja.
Na 5 rugoperaties. Als de behandelend arts dit zo zien, Rudy. Jongen, dan krijg je ze echt over je klungels. Hé, maar zijn jullie elke dag hier? Ja. Ja, bijna wel. Maar school is nou toch weer begonnen? Ja, ik kom net uit school. Alleen zij zit niet bij ons in de klas. We komen al Wat? mee. Hun zijn A en ik ben B. Zij zit niet bij ons in de klas. En daar komt Jesse. Dat is een broertje van Jordi. Oh kijk, en een papa Ja, en een mama. Oh, nou breekt... Waarom? Ben je bang? Oh. Goedemiddag. We komen op aan 1. Nou, Dat is nog maar te bezien. ja precies, dat valt nog te bezien. Dan moeten we even kijken, hoe is dat? Want dan moeten we natuurlijk wel... Schutkleur. ja. Hallo. Hoi, hoi, hoi. Hallo. Dat is Jesse. Dat is Jasje, ja. En de huurt de jeugd. Ja, zeker ze. Oké. Ja. En kwam je ook, dat is dan zeker de mama van Jesse? De mama van Jesse en Jordi. Ah, Oh. Jordi. Ja. Nou komt de A buiten de mouw. Dat zijn jouw papa en mama. Ja. Waarom had je dat niet verteld? Maar heeft jouw papa meegeholpen met de boomhut? Niet. Niet? Papa kan voor het eerst kijken. Ah, en? Schitterend, hè? En dit is nog lang niet af. Nee, dat zie ik. De fundering is er, zeg maar. Hè? Hey Tess, en waarom was het nog niet af? We moeten nog heel veel doen. Ja. En heel veel takken zoeken. Maar, Ja. want jullie zeiden net van, achter die takken kunnen we ons verstoppen. Ja. Uh-huh. Daar zijn we nog mee bezig. Daar zie je ook Maar de gisteren is een stapeltakken. stuk gesloopt door iemand. Oh, En dat was niet zo leuk. oké. Politie gebeld? Nee, maar er is wel een stroomkabel uitgetrokken door iemand. Er staat een Stroomkabel? Ja, een een kabel. stroomkabel. Daar ligt een kabel uitgetrokken door Dat is iemand. volgens mij geen stroom. Ja, ik weet ook niet wat het is, maar het is een kabel. Oh, en daar hangen jullie de PlayStation aan of zo? Nee, Zou wel leuk zijn op deze. daar houden we ons aan vast als we naar boven PlayStation 4, ja. klimmen. Hé, maar daar komt u weer. Ja. Volgens mij is Sam een beetje de drukste van het stel. of Ja, niet? ja. Ja. Maar ja, jij hebt dan ook... ben jij een fan van Max Verstappen? En van Ajax. Ik heb hier een kabel van Val voorzichtig. Ja, nou ja, we wonen eens een keer in de buurt. En we vinden dit altijd wel een heel leuk weggetje om naar boven te rijden. Heel smal en heel stijl. En toen zogen we hier de fietsjes liggen. Ja. Kleine tip, jongelui. Zet ze aan de kant. Ook dat, maar zet ze uit het zicht. Want als jullie je willen verstoppen en we zien hier die fietsen staan, dan hebben we toch meteen in de gaten dat hier... Nee, we hebben daar nog takken liggen met bladeren en die... Nee, maar als hier fietsen staan, bedoelt u meneer. ja, maar dan leggen Dan we ze weten, hier dan weer. weten mensen dat hier mensen even Dat kindjes er de geheime zijn. Snap hut je? is. Ja, maar we moeten ze hebben dan altijd neerzetten? takken met bladeren en dan... Toch zo omfietsen erachter, dan zet je hem erachter. Dat kan. Hey. Kijk, en dat is vaak het verschil. Hè? Papa die is al wat ouder. Ja. Hè? En die heeft waarschijnlijk ook wel eens zo'n ervaring gehad dat hij zijn fietsje vroeger ergens heeft laten staan. Ja. En dat hij zich verstopt had en dat hij toch ontdekt werd en zo. Dus ja, misschien wel uit ervaring. Zeker. Absoluut. Hey, van papa kun je veel leren, toch, of niet? Ja, Ja, van mama. dat was de volgende vraag. Kijken of we nog wakker zijn op Even- vrijdag. Hè. Hey Jordi, en van wie kun je het meeste leren? Van papa of van mama? Moet je 5 euro vragen? Oké, vertel dan. Ik ben 10. Kijk! Oh! Nee, joh, maar allebei een beetje. Hè. Ja. En hoe oud is Jesse? Oh, maar jij? Oh. Is hij net wakker? Ja, maar daar vind ik dat niet zoveel, hè, de belangstelling. 3 is Jesse. Oh, Jesse is 3. Ja, Dus dan mag Jesse nog niet mee in de geheime hut. Jawel, dat wel mag even wel, komen maar kijken. dat was even hoog erbij. Ah, je moet je wel even komen kijken. Ja. Kijk. Nog niet alleen, hè.
Ja, dat ziet er schoon uit. Dus dat bracht u een voorsje, een klein smal wegje. Ja. Oké. Nou, en de fietsjes stonden een beetje wat verder op de weg. En toen kwamen de kindjes naar onder. En jij zei meteen, weet je nog wat je zei? Nee. Toen dachten wij nog van, wat een beleefd meisje. Weet je niet meer wat je zei? Nee. Jordi kwam als eerste gerend en toen kwam jij en jij zei keurig netjes, sorry. Ah ja. Ja, ik vond het helemaal super. En toen hebben jullie de fietsjes aan de kant gezet en toen reden wij er langs en toen hoorden wij iets en toen dacht ik dat we het blauwe fietsje hadden geraakt met de auto. En daarom kwamen we terug. En zo is het gekomen. Ik heb het avond te mouwen, hoor. Nou, ik denk dat wij die steen geraakt hebben. Dus het fietsje net niet, maar de steen wel. Doet hij wel weg, Frans, meid. Kun je de meneer niet voor televisie hoor? Ik zie niks. Oké, goed. Nee, maar jij kijkt vooral denk ik veel voetbal, of niet? Ja, Ja. ook. Ja, Maar ook alleen, hè, joh. Kijk het toch ook? soms. Soms. Papa wat vaker, hè? Ik denk dat ze hem dan nog 5 euro huis moeten bieden. En dan had hij niet juist de antwoord gegeven. Ik heb alleen maar alleen opstaan, zei dan. En december kunnen ze dadelijk soep van trekken Ja, als denk dit ik toen ook. komt. Hoge druk erop. Je hele broek is bruin. Oké, Sam nog 1 keer. Maar dan als Max Verstappen, hè? Ja, keihard, keihard. Ah, ik moest er komen, cute. Ja. Nou, Sam denkt hier later bij het circus. Hij was zeker klaar. Je moet nu komen, Sam, anders dan is de film op. Kun je al de film te wakken? Jongens, we zijn live op alleen even los is. Ja, we zijn live. Mensen los is. CNN, alles. Die goed, joh. Hallo. Hallo. Nou, druk verkeer, hé. Ja, klopt. Maar nou als je daarachter een soort van heel klein gaat zitten, dan zie je ons al niet meer. Wacht even tot 4 uur achter. Hé, maar even het allerbelangrijkste. Ja, Wat leuk dat ze dit met doen. absoluut. Dat doet er dan een kennen natuurlijk, hè. Hutten bouwen. Ja. De godskanselijke dagen.